Maar coach, ik zou denken, als coach van Boekenberg kan je niet anders dan zeer tevreden zijn na deze wedstrijd. Ik ben tevreden. Daar zit een maar aan. Ja, nee, uiteraard. Er zit ook een maar aan. In de eerste helft zitten er toch fases bij dat we slordig worden. Dat het nog niet echt lekker loopt. En dan worden we nog heel gehaast. Nou, dan moet het wat rustiger. Nou, de tweede helft pakken we dat gewoon goed op. En scoren gewoon weer de goede goals. En defense ook gewoon beter. Puur tegen de puntspelers ook van Rivira. Ja, daar moet je tegen sluiten. En dan moet Rivira maar de oplossing zoeken. En dat hebben we het tweede gedeelte hebben we dat veel beter gedaan. Had je dit of deze uitslag vooraf verwacht tegen Rivira? Nee. We hebben tegen Rivira buiten gespeeld. Alleen binnen is heel lastig. De hal is anders. Wat doet het publiek? Entourage eromheen. Ze missen natuurlijk wel een paar aardige klassenspelers, dat weten wij ook. En ja, voor de Belgische competitie is het alleen maar goed dat Mits Leenhuis zo snel mogelijk fit wordt. Maar ja, goed, je moet je wel goed voorbereiden en je weet ook niet wat een tegenstander doet. En je kan planmatig wel iets bedenken, maar komt dat uit? En we moeten eerst maar kijken wat ze gaan doen. Nou, de keuzes van Rivieren waren op een gegeven moment wel duidelijk, want de dames terugzakken. En ja, dan moet je er wel in schieten. En dat hebben we goed gedaan vandaag. 4-4, ja, een betere start kan je niet wensen, denk ik dan. Nee, op zich hebben we gewoon een hele goede start. En goede goals, een ruime marge, en dat is prima. Maar goed, we werken naar Polen. Dat is natuurlijk de eerste clash die wij gaan tegenkomen. De grote prijs, een grote prijs. Ja, daar werken we hard aan. Nou, daar moeten we nog steeds wel dingen in verbeteren. Maar we zijn goed op weg. Tot slot, is het voor die laatste korf dat de mensen naar het korfbal moeten komen kijken? Ja, dat zijn natuurlijk goals waar mensen voor op de banken gaan. Het lukt ook alleen maar als het echt een doelpunt is. Want het is natuurlijk mooi als het niet meer is, maar hij maakt hem vandaag perfect af. Ja, klassebal. Paas was goed in de sprong. One-hander. Dat zijn wel ook wel doelpunten waar ik voor op de banken kan staan. Ik heb vandaag ook wel andere mooie goals gezien. En daar ga ik ook voor op de banken. Nog heel veel succes. Dank u wel.